wel om 10 uur voor 5 uur. Ik ga het nog goed. Ja, ik zag vanochtend dat ze terugkomt. Helemaal niks. Ik ben Harma en ik werk hier. En ik heb samen met Frank geregeld dat jullie hier natuurlijk welkom zijn. Om jullie prachtige palmpaarstokken te laten zien. Dan hebben wij 5 afdelingen waar bewoners wonen die heel graag jullie palmpaarstokken willen zien. Maar als we allemaal tegelijk komen, wordt het veel te druk. Dus ik stel voor, samen met de moeders en de vaders, om groepjes te vormen, 5 groepjes, zodat we allemaal naar 1 afdeling gaan. Anders gaat mijn haantje dood. Nou, goed hoor. Dus tussendoor gaan we nog eenmaal een applaus voor al deze kinderen. Ga je mee naar de uitgang? Volgende week onze kinderen komen hier ook op.